Ja, dames, we zijn op, deze week op trainingskamp in Tormelinos. Alleen we zien jou niet bij de groepstraining. Kan je precies vertellen wat er aan de hand is? Ja, nee, laatste training vorig jaar mijn sleutelbeen gebroken. En even kijken, 2 weken geleden geopereerd. Dus op 4 plekken gebroken. Dus er zit wat pinnen in, er zit een plaatje overheen. Dus er staat 6 weken voor. Dus vandaag voor het eerst weer een beetje buiten wat gedaan, een beetje gelopen. Dus ik hoop die 6 weken gewoon te halen en over 4 weken wel weer te zijn. Dus, maar ik heb geen idee hoe lang dat gaat duren of hoe dat precies in zijn werk gaat. Operatie wel goed verlopen verder? Ja, nee, verder alles goed gegaan. Ik moest zeggen, voor mezelf wel tegenvallen. Veel pijn wel gehad, daarna nog 2 weken lang. Dus, maar het zal er wel bij horen. Dus het is niet leuk, maar... ik hoop dat het snel beter gaat. Vandaag voelt het in ieder geval, deze week voelt het in ieder geval weer stukken beter. Dus het einde is wel in zicht met dagen, hele dag op de bank zitten. Ja, want ik denk dat het voor jou toch ook wel een fikse tegenvaller is dat je nu niet midden in de groep staat als aanvoerder zijnde. En dat je vooral vanaf de zijkant moet toekijken. Ja, hoe is dat? Nee, natuurlijk. Ja, de eerste seizoen is zelfs een beetje wisselend geweest. Een beetje aparte nasmaak heeft denk ik iedereen ervan gehad. Iedereen wil denk ik heel graag een beter elftal laten zien. En ja, dat begint hier. Ik denk, het is hartstikke mooi weer. Het is een leuke locatie. Goede groep. En dan baar wel dat je daar niet gelijk deel van uitmaakt. Maar ja, dat is niet anders. Overmacht. Ja, en hoe ziet jouw week er hieruit? Is dat vooral dan in het loopwerk? Hoe moet ik dat zien? Ja, dat zitten we zelf ook een beetje aan het kijken nog. Ik doe in ieder geval alles mee met de groep buiten het voetbalgedeelte. En morgen ga ik misschien een keer binnen trainen. En verder gewoon met de fysio de dingen doen die ik kan doen. Maar dat is per dag bekijken wat er mogelijk is. Ja, wat is dan realistisch? Je schetst net al, hè, van het duurt totaal 6 weken. Is dan realistisch de eerste thuiswedstrijd tegen Volendam al? Of is dat misschien nog ook al te vroeg? Ja, dat durf ik echt niet te zeggen. Het valt me inderdaad best wel tegen tot nu toe, hoeveel last ik nog eraan heb gehad. En ze zeggen dat het 6 weken duurt, dus hou ik me aan vast. Maar ja, hoe dat, ik durf er geen datum op te plakken, maar ik ga er inderdaad vanuit dat het gewoon 6 weken is en dat het allemaal wel weer goed zit. Nou, verder een trainingskamp is natuurlijk altijd denk ik, waar een speler naar uitkijkt. Wat staat er deze week allemaal op de planning? Ik moet heel eerlijk bekennen dat ik de plek nog niet helemaal op doorgenomen. Maar voor mij zijn er heel veel dingen die je als groep doet. Dus dat is inderdaad de trainingen, dat is het eten. Een aantal besprekingen natuurlijk gewoon met elkaar. Hoe je het seizoen hebt beleefd en hoe je vooruit wil met z'n allen. En verder hebben we ook genoeg tijd voor vrije tijd. Dus we zullen wel een keer de stad in gaan, we zullen ook een keer naar het strand gaan. Dat soort dingen. Ik denk dat je daaraan moet denken. Verder heeft zo'n trainingskamp altijd wel iets magisch. Vaak gebeurt er wel in zo'n week iets met een groep wat dan de basis voor de tweede seizoenshelft moet leggen. Is dat ook, denk je, dit jaar voor Excelsior weer aan de orde? Ja, je moet er altijd wat leuks en wat moois van maken. En je wil altijd nieuwe jongens die je op de voetbal ziet. En dat is vaak een uurtje of een kwartiertje na de training en na de wedstrijd. Ja, nu ben je gewoon een hele week of in ieder geval een halve week bij elkaar. En dan zie je toch leer elkaar echt wel beter kennen. Zeker met nieuwe jongens, die komen vaak toch een beetje tot bloei. En dat is denk ik voor de groep heel goed dat je elkaar op een andere manier leert kennen. En ik denk dat het magisch is van het trainingskamp, dat je inderdaad elkaar wel echt leert kennen. Dankjewel. Top, jongen.